Ja, zoiets moet georganiseerd worden, lieve mensen. We zijn in de sporthal Margriet. Springkussens voor mij Stefan van de Heuvel. Hij is van Crazy Air. Stefan, allereerst de beste wensen. Ja, ja, hetzelfde. Dankjewel. Je bent wel een boffert. Je zit hier al dagen met kinderen en springkussens. Hoe hou je dat vol? Ja, het is heel erg leuk om met de kinderen samen hier dit te organiseren. Ja. En om met de kinderen een leuke tijd te laten beleven. Ben jij gebonden aan veiligheidsregels? Zitten er voorwaarden aan voordat je zo'n springkussen mag neerzetten? Ja, alle springkussens zijn gekeurd en daarmee voldoen ze aan alle veiligheidseisen. Ja. En daarbij lopen wij rondom alles veilig te laten verlopen. Ja. Even over je bedrijf, Crazy Air. Wat is dat voor bedrijf? Ons bedrijf verhuurt springkussens en attracties. Maar stel, het is nu kerstvakantie, maar wat doen jullie door het jaar heen? Kleinschalige dingen? Tijdens het jaar heen kunt u gewoon de kussens huren. Okay. Maar het is ook voor bruiloften en partijen, zou ik maar zeggen. Jazeker. Ja. Dus jouw leven is één groot feest? Mijn leven is één groot feest, ja. Verklap eens eerlijk, in je achtertuin staat er een klein springkussentje? Nee, in de achtertuin staat er geen. Hey, ik wens je heel veel sterkte de komende dagen. Nog maar één ding. Je maakt heel veel ouders en veel kinderen gelukkig met lekkere ravotten, energie kwijt. Veel succes vanmiddag. Ja, dankjewel. Goedemiddag. Allereerst gelukkig nieuwjaar. Dankjewel. Hoe is het? Goed. Wat ben je allemaal aan het doen vandaag? We gingen net op de springkus en nu durven we dit te maken. Ja. Wat vind je nou het leukste? Springkus of met die Lego spelen? Dit. Ja. Hoe was de kerstvakantie? Leuk. Wat heb je allemaal gedaan? We gingen naar McDonald's, ja. En naar Efteling. Oké. Okay. En nu kwamen we hier. En zeg eens eerlijk, heb je vuurwerk afgestoken? Ja. Had je een brilletje op? Nee. Nee, hoewel gevaarlijk, hè? Ja. En wat heb je verder nog gedaan met de kerst? Nog leuke dingen gedaan? Naar de film gewoon? Oh ja, naar Euroscoop. Naar de nieuwe bioscoop. Hoe was die Euroscoop? Hoe zag die eruit? Mooi. Dus vertel eens hoe die eruit ziet. Er zijn superveel banken boven en beneden. En die waar je de film kan kijken is groot. Okay. En welke film heb je gezien? Paddington 2. Goeie film? Ja. Okay. Ga ik even naar je vriend toe. Gelukkig nieuwjaar. Gelukkig nieuwjaar. Hoe was de kerstvakantie tot nu toe? Goed. Wat heb je allemaal gedaan? Ik ging naar zwembad, naar Euroscoop. We hebben dingen gezien. Ik ben die film vergeten, maar ik ben het vergeten. Hadden jullie een kerstboom thuis? Ja. Hoe zag die eruit? Hij is groen, we hebben veel dingen eraan hangen. Ja. Cadeautjes eronder. Ja. Maar die hebben we allemaal uitgepakt. Okay. En dan is het vuurwerk geblazen, oudejaarsavond. Zeg eens eerlijk, had je vuurwerk? Yep. Wat voor vuurwerk? Alles. Alles? Brilletje op gehad? Nee. Nee. Wel gevaarlijk, hè? Ja. En maandag weer naar school. Heb je er zin in? Nee. Nee. Okay. Nou, geniet nog maar vanmiddag. Ja. Doei. Doei. Bruno, goedemiddag. Allereerst gelukkig nieuwjaar. Dank u wel. Dank je wel. Ja, zo is het. Hoe is de kerstvakantie tot nu toe? Ja, best wel leuk. Wat heb je gedaan? Ja, ik ben... Beetje uitgeslapen 's ochtends? Nee. Hoe laat moet je eruit? 6 uur. 6 uur 's ochtends? Ja. Hebben jullie een eigen bedrijf? Nee. Nee, dat niet. Maar je bent gewoon vroeg wakker? Ja. Ja. Wat heb je gedaan met vuurwerk? Heb ik ook afgestoken. Brilletje opgehaald? Ja. Ja, heel goed, heel goed, heel goed. Oliebollen gegeten? Nee. Nee? Hou je niet van oliebot? Nee, helaas niet, maar... Nee. Wat vind jij nou het lekkerste om te eten? Met de kerstdagen? Ik weet niet, ik had een chocoladetaart gegeten. Oké, dat is wel lekker natuurlijk. En oudejaarsavond was je thuis? Nee, ik was bij mijn tante. Groot feest? Ja, valt wel mee. Ja. Maandag weer naar school toe? Ja. Heb je er zin in? Een beetje wel, een beetje niet. Okay. Nou, veel plezier vanmiddag. Dankjewel. Doei. Dag. Dag Jada, goedemiddag. Gelukkig nieuwjaar. Dankjewel. Wat heb je gedaan met de kerstvakantie allemaal? Ik ging naar een feestje. Naar een feestje? Wat voor feestje? Een babyfeestje. Een baby? Vertel, wie heeft er een babytje? Mijn neef, Gennario. En wat is het, een jongen of een meisje geworden? Een jongen. En hoe heet hij?
Nou, dat weet ik nog eigenlijk. Oh, dat is nog een verrassing. Heb je hem wel vast mogen houden? Het mocht niet van mijn moeder. Oké. Hey, wat heb je nog met de kerst gedaan? Hadden jullie een mooie kerstboom thuis? Ja. Hoe zag die eruit? Hij zat met heel veel belletjes. Ja. En daar nog een hele grote slinger. En daarna nog een gekleurde piep. En staat hij nou nog of heeft mama hem al weggedaan? Hij staat nog. Oh, gelukkig. Nou, tot het weekend en dan gaat hij de deur uit. Ja. Nou, lekker spelen maar vanmiddag, hè. Doei. Doei. Goedemiddag. Gelukkig nieuwjaar. Gelukkig nieuwjaar. Hoe was de feestdagen? Hoe was de kerstvakantie? Goed. Ja? Wat heb je allemaal gedaan? Ik ben bij mijn neef vies gourmetten gedaan. Gourmetten, wat is dat? Vlees op een bakplaat gaan leggen. Vlees op een bakplaatje. Wat gebeurt er dan met dat vlees? Dan gaat het koken. Koken en dan eet je het op? Ja, dan moet die eerst nog rijp zijn van binnen. Oké, en wat heb jij voor vlees gegeten? Balletje gehakt? Ja. Lekker hè? Ja. En de kerstdagen, hadden jullie een mooie kerstboom? Ja hoor. Hoe zag die eruit? Wat voor kleur? Groen. Groen. En nog meer? Er lag een cadeautje onder mijn kerstboom. Er lag een cadeautje onder, wat voor cadeautje? Een spelletje voor een Nintendo. Een spelletje voor Nintendo. En wat voor spelletje was dat? Dat was Marvel's Rabbids Kingdom Battle. Dat is een heel lang woord. Oh, en is dat zo'n heel spannend spelletje? Ja, dan kan je ook schieten. Okay. En met wie speel je dat dan? Met één persoon kan het. Oh, dan kan je alleen maar en dan kan je winnen met punten. Ja, dan krijg je... Als je één keer hebt verloren en dat je het nog een keer gaat doen... Ja. Dan krijg je een zilveren beker. Ja. En... Als je het helemaal goed gedaan hebt, dan krijg je een gouden beker. Oké. Okay. Nou, lekker springen maar vanmiddag. Veel plezier. Veel plezier. Nou, we hebben een hele rij staan, Robert. Wie bent u? Jaira. Allereerst gelukkig nieuwjaar. Ja. Wat zeg je dan? Dankjewel. Ja, ook. Maar dan zeg jij ook tegen mij natuurlijk gelukkig nieuwjaar. Hé, hey, wat heb je allemaal gedaan in de kerstvakantie? Naar Freek Vonk. Nou, Freek Vonk, wat is dat? Wie is dat? Dat is, daar kan je dieren mee doen. Is dat die meneer die door een haai is gebeten? Ja. Oh, wat eng. Heb je die arm gezien? Ja. Hoe zag het eruit? Heel eng. Heel eng, hè? Wat heb je nog meer gedaan met de kerstdagen? Naar de circus. Was het leuk? Ja. Vertel, wat zag je allemaal? Paarden. Honden, Het was in ieder geval spannend. Ja. Okay. En nou ga je lekker springen. Veel plezier. Volgende klant, Noah. Allereerst gelukkig nieuwjaar. Ja. Ja. Wat zeg je dan? Zeg jij ook natuurlijk. Gelukkig nieuwjaar. Yes. Zo hoort het. Wat heb jij allemaal gedaan met de kerstvakantie? Een heleboel volgens mij. Hebben jullie een kerstboom thuis? Ja. Hoe zag die eruit? Groen. Ja? En wat hing er allemaal in? Kerstballen. Ja? Wat voor kleur? Huidskleur. Ja. Blauw. En nou even een geheimtje tussen ons, dat niemand het hoort, hè? Hoe laat kom jij 's ochtends je bed uit in de kerstvakantie? 8 uur. 8 uur, dat is mooi op tijd. Ja, maar jij verwacht, je bent zo aan de beurt. En wat doe je dan om 8 uur? Ga je dan al wat spelletje doen? Nee, tv kijken. En waar kijk je dan naar? Pieter Konijn of enge films. Ja. Oudejaarsavond, met al die knalletjes en vuurwerk. Was je wakker? Ja, maar om 12 uur niet. Nee, toen sliep je? Ja. Ja. Dus je hebt geen vuurwerk gezien? Nee, maar wel een paar keer gedaan. Oké. Okay. Wat had je voor vuurwerk? Knalechten en voet... Had je een brilletje op? Ja. Oh, gelukkig, want ik schrik me. Hoedje, poetje. Nou, ga lekker spelen. Wie bent u? Davy. Davy. Ja. Mag ik schatten, jij bent 6 jaar? Nee, 7. Nou, wat zit ik ernaast? Hey, gelukkig nieuwjaar. Dank je. En wat zeg jij dan? Gelukkig nieuwjaar. Ja, zo is het. Hoe waren jouw kerstdagen? Wat heb je allemaal gedaan? Nou, ik heb vuurwerk gezien, maar om 12 uur ben ik wel een beetje gaan slapen. Om 12 uur, dus je hebt niet het echte vuurwerk gezien, een beetje daarvoor? Ja. Wat vond je het mooiste, de knal of het zielvuurwerk?
Ik hou van de fluitketeltjes en die als er aan klappen, die vuurwerk. Die. En was er veel vuurwerk bij jou in de straat? Nou, ik woonde eigenlijk bij mijn oma. Dus... Oké, en was er veel vuurwerk bij oma? Ja, maar een beetje. Een beetje. En zeg eens eerlijk, gingen de mensen de volgende dag het vuurwerk ook weer opruimen? Nou ja. Ja? En, dat is wel leuk. Ja, en toen, ja, toen gingen ze ook nog een beetje nog vuurwerk doen. Oké. Door vuurwerk. En nou moet jij maandag weer naar school, denk ik? Ja. Welke school zit je? Grelink. En wie is jouw juf of meester? Nou, ik heb geen meester, maar gewoon juffrouw Judith of juffrouw Janka of juffrouw Marleen. Nou, moet je naar Robert kijken en dan moet je zeggen, juffrouw Judith, tot maandag. Heel hard, roep maar. Juffrouw Judith, tot maandag. Oké, vriend, dankjewel. Dag mevrouw. Gelukkig nieuwjaar. Gelukkig nieuwjaar. Wat, u heeft een heel mooi truitje aan. Wat is dat voor trui? Gewoon een trui. Oh, gewoon een trui. Hey, hoe waren de kerstdagen? Leuk. Heb je allemaal gedaan? Vuurwerk afgestoken en ik ben gaan zwemmen en ik ben naar jeugdstad geweest en dat was het. En waar ben je gaan zwemmen? In Groenland. Was leuk. Allemaal mensen spelletjes doen? Ja. Hey, oudejaarsavond, heb je oliebollen gegeten? Ja. Gekocht of heeft mama ze gemaakt? Gekocht. Mama had er geen zin in? Nee. En vertel eens eerlijk, hoe laat ben jij wakker geworden in de kerstvakantie? Half negen. Half negen? Nou, dat is netjes. En wat doe je dan als eerste? Dan kom ik uit bed en dan ga ik mijn kleren aantrekken. En een beetje opmaken. Wat doen vrouwen toch altijd? Een beetje mascara op en zo? Soms. Ja, doe je dat wel eens? Heel soms. Mag ik nog een geheim aan je vragen? Heb jij een vriendje? Nee. Gelukkig hoor, heel verstandig. Moet je niet aan beginnen. Maar heb je misschien wel een huisdier, of een hond, of een kat, of een cavia? Nee. Wel vriendinnetjes? Ja. Nou, kijk naar Robert en dan roep je tegen al je vriendinnetjes eerst de namen en dan gelukkig een nieuwjaar. Joella, Jade, Sophie, Emma, Senna, Lara, gelukkig nieuwjaar. Dankjewel, prima. Voor mij staan een filmster. Wie bent u? Zurenas. Wat een mooie naam is dat. Hey, het is kerstvakantie, we zitten in de sporthal, springkussens. Hoe was jouw kerstvakantie? Heb je leuke dingen gedaan? Ja. En wat heb je allemaal gedaan? Wat schiet het eerste te binnen? Heb je buiten gespeeld? Ja. Speel je wel eens buiten? Niet echt vaak. Ja. En hadden jullie een kerstboom thuis? Nee. En oliebollen? Ja. Dat wel. Vind je oliebollen lekker? Ja. Ja. Wat is nog lekkerder dan oliebollen? Mama baklava gemaakt. Weet je wat baklava is? Ja. Dat is een koekje geloof ik, hè? Of een gebakje. Ja. Hey, maandag moet je weer naar school. Heb je er zin in? Maandag niet. Maandag heb ik vrij. Wat zeg je? Maandag heb ik vrij. Maandag heb je nog vrij. Hoe kan dat dan? De juffrouw en de meesters moeten nog even uitslapen. Ja, ik denk het wel. Nou, ik ga je een fijne middag wensen. Dag lieverd. Doei. Doei. Nou, terwijl de rij steeds langer wordt, staat Kasper voor mij. Kasper, gelukkig nieuwjaar. Graag gedaan. Hoe is het met je? Goed. Wat heb je allemaal gedaan in de vakantie? Oliebollen gegeten. Oh, lekker. Mama zelf gemaakt? Nee. Ze hebben het gekocht. Bij de bakker, denk ik. Of bij de oliebollenkraam? Volgens mij bij de oliebollenkraam. En zeg eens eerlijk, hoeveel oliebollen kan jij opeten op een dag? Eén. Eén, hè? Ja, ik ook maar één, hè. En de kerstboom. Jullie hadden een kerstboom volgens mij thuis. Hoe zag die eruit? Met ballen en slingers en groen. Oké. Okay. En nou is het kerstvakantie. Wat heb je allemaal gedaan in de vakantie? Gespeeld, buiten. Ook nog... Bij de binnenspeeltuin. Bij de vlinderspeeltuin? De binnenspeeltuin. Oh, hoe ziet die eruit? Vertel. Daar is het drukker dan hier zo. Ja? Wat kan je dan allemaal doen? Klimmen en klauteren. En kan jij goed klimmen? Niet gevallen? Nee. En oudejaarsavond vuurwerk gedaan? Oei. Heb je een brilletje op gehad? Oké. En wat heb je allemaal afgestoken?
Sterretjes en een hele harde knal. Oké. En top. Ik doe het. En hoe laat ben je naar bed gegaan op oudejaarsavond? Weet je dat nog? Nee. 1 uur of 2 uur? Je oogjes vielen vanzelf dicht. Ja. Ja. Hey, ik ga je veel plezier wensen vanmiddag. Doei. Doei. Voor mij staat Porto Alegre, Brasilia, São Paulo, 1956. Weet je wie er geboren is in 56? Nee. Ik. Bram, goedemiddag. Allereerst gelukkig nieuwjaar. Ja, gelukkig nieuwjaar. Is het een gelukkig nieuwjaar tot nu toe? Heb je leuke dingen gedaan? Ja. Wat heb je allemaal gedaan? Naar 2 keer naar de bioscoop geweest. 2 keer naar de bioscoop. Welke films? Ferdinand en Jumanji. Ferdinand, waar gaat het over? Heel kort. Over stieren die me vechten en eentje wou niet vechten. Die wou niet vechten. En was het een leuke film of een beetje enge film? Best wel leuk. Okay. Kerstdagen, kerstboompje thuis gehad? Ja. Hoe groot? 3-4 meter? 3 meter. Ja, zag hij er mooi uit? Wie maakt hem nou mooi? Doet mama of papa dat? Papa en mama. Allebei samen, terwijl jullie in bed liggen te slapen. Ja. Nou, dan zal ik je straks een geheimpje vertellen. Hey, oudejaarsavond, had je vuurwerk? Ja. Wat heb je afgestoken? Ik heb eigenlijk niks afgestoken, maar wel om 8 uur. Stelletjes en bommenerwten. Oké. En zeg eens eerlijk, had je een brilletje op? Ja. Oké. En maandag weer naar school? Ja. Welke school? De Vlietberg. In Rotterdam is dat? Ja. Oké, je komt uit Rotterdam? Ja. Oké. Nou, kijk in de camera bij Robert en zeg tegen de meester of de juf gelukkig nieuwjaar. Gelukkig nieuwjaar! En hoe heet de juf? Wat? Hoe heet die meester of juf? De juffrouw heet Charnelle en de andere juffrouw heet Yvonne. Oké. Fijne middag. Doei. We hebben natuurlijk een hele rij kindertjes al gehad, maar er zijn ook vaders en moeders. Allereerst voor u gelukkig nieuwjaar. Ja, beste mensen. Ook voor u. Ja. Ja. Maar ja, dan zit je dan op donderdag in de Margriethal met gillende kinderen en springkussens. Hoe overleef je dat? Nou, dat is eigenlijk niet zo heel erg de moeite. De kinderen doen eigenlijk het werk. Ik heb ook een kind van 15 en die loopt achter een kind van 3 aan. Dus oh, je hebt een oppasser bij je? Eigenlijk wel. Dus ja. Voor mij is het best een goede zaak om hier te zijn. Is dit nou een leuke oplossing voor de kerstvakantie, zeg je? Ja, zeker. Het is, we hebben de schaatsbaan natuurlijk een beetje gemist. Ja, dat is wel jammer inderdaad op het Bachplein. Ja. Dat was wel jammer. Maar dit is al een goede goedmaker, zou ik zeggen. Ja, ik ben wel blij mee. Maar bent u al op de zaak geweest of is maandag de eerste dag? Ik ben nog niet op de zaak geweest. Maandag is de eerste dag inderdaad, ja. Nou weet ik van zo'n dag altijd dat directeuren dan gaan zeggen, jongens, het was een mooi jaar, maar we zullen allemaal een stapje harder moeten gaan lopen. Vrees u deze one-liner ook? Ja, daar ben ik ook wel een beetje bang voor. Maar ik laat me niet leiden. Ik ga mijn eigen weg kiezen. En ik laat me niet gek maken. Goeie voornemens? Meer sporten, ja. Het is nu 4 januari. Ja. 2, 3 januari al in beweging geweest. Ah, ik heb wel de kinderen bij me. We hebben al een rondje gelopen, maar het moet nog komen in ieder geval. Ja. Fijne middag. Ja, dank u wel. Zo, lieve kijkertjes thuis, we gaan het afsluiten, want de hele sporthal staat op ons te wachten. Maar ik heb nog wel één bijzondere verrassing, want ik zit naast Lamis. Gelukkig nieuwjaar. Dank je wel. En wat zeg jij dan? Gelukkig nieuwjaar. Zo is het. De kerstvakantie, 2 weken lang. Wat heb je allemaal gedaan, Lamis? Heel veel dingen. Vertel een paar dingen. Naar de bioscoop. Welke film? Paddington 2. Paddington 2, waar gaat het over? Het gaat over een beer, ja, die in de gevangenis zit. En hij probeert uit de gevangenis te komen. Enge film, leuke film? Leuke film. Je bent naar de film geweest, wat heb je nog meer gedaan? Naar de zwembad geweest. Naar het zwembad geweest, welk zwembad? Zwembad West. Zwembad West, en wat heb je daar gedaan? Ja, gezwommen natuurlijk. Ja, een lekkere slimme vraag voor mij natuurlijk. Maar waren er spelletjes of zo? Nee. Nee? En dan hebben we de kerstdagen gehad. Hadden jullie een kerstboom thuis? Nee. Nee? En oudejaarsavond had je oliebollen? Nee. Ook niet. Wat heb je dan voor lekkers gegeten? Mijn moeder heeft heel veel lekkere dingen gekookt. Jouw mama kan heel lekkere dingen koken. Noem eens 2 lekkere dingen op die ze heel lekker kan maken. Spaghetti. Spaghetti, dat is Italiaans. En patat. En patat. En pizza. Maar ja, nou is het wel feest, maar maandag is het voorbij, hè? Maandag gaat school beginnen. Welke school zit je? Paperclip. Op de Paperclip, bij meester Barry de Koning.
Ja, die is er toch op de paperclip? Meester Berry, ja. Nou, kijk jij in de camera bij Robert en dan zeg je tegen de meester... Gelukkig nieuwjaar en tot maandag. Heel hard, ga je gang. Gelukkig nieuwjaar en tot maandag. Dit was Loek TV. Tot de volgende keer.